Hi, ik ben Tom Lassing. Een van de problemen waar we momenteel mee kampen is de verdroging van de bodem. We verbruiken veel te veel water. En als dan in de winter heel veel water valt, dan gaan we dat heel snel afvoeren met sloten. Want we willen natuurlijk geen wateroverlast. Dat betekent dat we eigenlijk in de lente al een watertekort hebben. En met die hete zomers de laatste jaren gaat het niet best. Nou, wat kunnen we dan natuurlijk aan doen? Nou, als eerste uiteraard minder water gebruiken. Een tweede mogelijkheid is om water op te vangen. Nou, ik heb zelf 3 van deze tonnen heb ik in mijn tuin staan. En ja, het is heel nat geweest zo rond de kerst. En wat ik dan heb gedaan, is op een gegeven moment heb ik die tonnen gewoon opengezet, zodat het water wat er extra kwam, dat het in de tuin kon lopen. Want ik heb deze tonnen nog wel aangesloten op de leiding. En als de ton vol is, dan gaat het verder nog wel in het riool. En ja, dat moet ik ook nog veranderen, want eigenlijk wil ik dat ik in de ton opsla. En als het dan nog steeds regent, dat het dan de tuin in verdwijnt. Dus ook ik moet dat een en ander nog gaan veranderen. Nou, ik heb 3 van die tonnen in de tuin. Ik heb al wat daken heb ik de leiding al vandoor gesneden. Waardoor het water, als het regent, toch in de tuin komt. Ik heb er een tuin voor waar ik dat in kwijt kan. En ik heb in mijn tuin, en dan loop ik daar nu even heen, heb ik ook een poel gemaakt. En water wat dan over is, dat komt in die poel terecht. En ik moet even kijken naar de zon, dat jullie zo meteen wel die poel zien. Hij is nu overvol, die poel, nou overvol, hij is gewoon lekker vol. En ik zal hem even laten zien. En hier zie je de poel. In de zomer wil die nog wel eens droog vallen. En ja, nu is die gewoon lekker vol. Betekent eigenlijk dat ik een heleboel water hier kan opvangen. Het is nog niet zo dat ik uit de poel water voor de tuin gebruik. Dat zou natuurlijk ook een idee kunnen zijn. Dat doe ik nog niet. Ik sproei heel erg weinig in de zomer. Echt, als het echt even nodig is, dan wil ik dat nog wel eens doen. Maar in principe probeer ik dat zo min mogelijk te doen. Ik heb ook een hele goede bodemstructuur in de tuin heb gecreëerd met compost en bokashi. Dus wat dat betreft een goede bodem die heel veel organische stoffen in zich heeft. Ik moest even opkomen. En die kan ook heel veel water vasthouden. Dus in die zin is het goed om je bodem zo goed mogelijk te maken. Nou, dat probeer ik dan ook. En vandaar dat mijn tuin eigenlijk zijn water goed vasthoudt. Daaronder hebben we dan een stuk leemlaag. Ja, die zorgt er ook voor dat mijn tuin een beperkte wateropslag heeft. Omdat die leemlaag bijna ondoordringbaar is. Dat is heel jammer. Dus op het moment dat mijn tuin echt te nat wordt, dan gaat het toch de sloot in. Dus dat is gewoon zonde. Daar kan ik niks aan doen. Want die leemlaag die is hier, ik denk 30 meter diep. Dus het is niet zo dat ik er even doorheen kan stoten. Dus ja, alles heeft zijn voor- en zijn nadelen. Die leemlaag zorgt er wel voor dat uiteindelijk, als die eenmaal nat is, dat het ook heel lang nat blijft. Maar iedereen kan dus een stukje wateropvang realiseren door zo'n regenton in de tuin te zetten. En als je die dan laat overlopen op het moment dat die vol is, dan is het ook goed. Er moet gewoon meer water de bodem in. Daar kunnen we met z'n allen iets aan doen. En dus zorg ervoor dat je dak, dat niet allemaal het riool ingaat als dat niet nodig is. Kijk, op het moment dat je klein woont en je hebt alleen maar een bestraat tuin, dan zijn de mogelijkheden gering. Maar ook in redelijke stadstuintjes kan je wel iets doen om het water toch de bodem in te laten lopen. En ieder beetje helpt. En het is keihard nodig dat we er iets aan doen. We hebben er allemaal last van als we er niks aan doen. Ja, want zelfs iemand die in de stad woont heeft er last van. Want het kan zijn dat je huis gaat verzakken als die bodem verdroogt. Dus ook dan doe je jezelf geen plezier door het water maar in het riool weg te laten lopen. We moeten er allemaal wat aan doen. Tot de volgende keer. Houdoe.